Je te remercie, Philippe, d'avoir Ja, dankjewel, Philippe. parole au sujet de Schnabel en Palestine et Dus mais tout de suite, je dois m'inscrire en dank je voor deze inleiding, maar ik wil toch even zeggen dat dat niet helemaal klopt, hè. Het is niet zo dat je 2000 jaar hebt moeten wachten vooraleer Beethoven werd geïntroduceerd in de Ottomaanse contraien. autour de 1900. Il existe Rond 1900 bestond er in Jeruzalem al een pianowedstrijd. Ik voer heel wat onderzoeken uit en die situeren zich in een uitgebreide context, met name de praktijken van de westerse muziek in de voormalige provincies van het Ottomaanse Rijk tot de val in 1918 en de afbrokkeling ervan tot 1923. En dan de oprichting van de Turkse Republiek. Dus als je goed kijkt naar de geschiedenis en als je werkt met primaire bronnen, het is een moeilijk terrein, hè? Die oude provincies van het Ottomaanse Rijk. Dan zien we dat we problemen hebben met de archieven. We hebben er niet altijd toegang toe, dus we hebben veel tijd nodig om toegang te krijgen tot de archieven van het Ottomaanse Rijk. Die worden bewaard in Istanbul. En ik wil je toch bedanken, Philippe, want je hebt die eerste titel geciteerd, hoe Mustafa Kemal Atatürk tussen 1923 en 1928 de Europese klassieke muziek naar zijn land bracht. Want dat is een belangrijke kwestie. En ik ga op deze vraag antwoorden van het keizerrijk naar de republiek. Oorsprong, functie en bloei van de muziek. Alla Franca, dus de westerse muziek in Turkije. Dus wij kennen allemaal, om slechts 3 pianisten te citeren, Agos Idilbiret van 1941, Hüseyin Sermet en Fazıl Say, die geboren is in 1970. En zij vertegenwoordigen goed die grote Turkse school van klassieke muziek, maar ze werden soms te veel in verband gebracht met de bloei van de republiek. En ik wil nu terug in de tijd gaan en aantonen dat de klassieke muziek niet geboren is met de desottomanisering en met de desislamisering en de secularisering van de republiek dat geleid werd door Atatürk. En dat is een lang proces en ik wil terugkomen op die verschillende etappes. De klassieke muziek is niet in Turkije verschenen tegelijkertijd met het Latijns alfabet in 1918. Die bestond daar al. Dus 1928, dat is het jaar waarin de staatschef Atatürk aantoont dat het Latijns alfabet belangrijk is en zinvol is. Dus alle teksten, alle archieven, die werden geschreven in Arabische tekens, in een Ottomaanse taal. Dus het is niet evident dat klassieke muziek op hetzelfde moment aankomt. Dus er werden al werken van Beethoven gespeeld. En dat is het centrale punt van de problematiek die we vandaag gaan bestuderen. Dus een aantal belangrijke data voor deze overgangsperiode. Voor het zieke kind van Europa in de 19e eeuw. 1876, 1878, dus dat is de eerste oprichting van Turkije. En 1908, de revolutie van de jonge Turken, dat is de sultan Abdülhamid II. Dan natuurlijk de Eerste Wereldoorlog, dat kent iedereen. 1920, dat is de oprichting van de grote Turkse nationale vergadering. En beeld u in dat we vandaag nog het parlement zouden hebben van de 20e eeuw. Dus in 1922 is er de afschaffing van het sultanaat en de oprichting van de Turkse Republiek. En het jaar daarop wordt Atatürk, Mustafa Kemal, de eerste president. En in 1924 wordt het kalifaat afgeschaft. Dat is essentieel, dus de afschaffing van het sultanaat. Dus
dat is niet, die is gescheiden van de spirituele macht. Dus het einde van het keizerrijk betekent niet het einde van het kalifaat. En de laatste kalif was Abdul Efnet Emende. Die was chef van het keizerhuis. Maar hij is maar een paar maanden lang kalif geweest. Dus we moeten goed beseffen dat de Turkse Republiek een aantal maanden is samengevallen met het kalifaat. Dus de tijdelijke macht van de sultan. En tegelijkertijd zijn er belangrijke termen die ik vandaag ga overlopen. Alla Franga komt van het Italiaans, alla Franca, de westerse muziek, en alla Turca, de Oosterse muziek. En we beseffen dat de Ottomaanse studies iets fascinerends toelaten. We kunnen nadenken over onze identiteit en over de diversiteit. Voor een Ottomaanse persoon is er alla Turca muziek, maar voor hun is dat traditioneel. Hè? Het is een soort spiegel. Hè? Dus alla Franca, dat is westers en alla Turca is oosters. En nog laatste belangrijke term is tanzimat. Dat is herorganisering, hervorming en Europeanisering. Die term is wel bekend bij de Ottomaanse historici. Eltemedem, die heeft een stoel, een belangrijke post in Frankrijk, aan de universiteit in Frankrijk. En hij heeft het over de hervorming, de modernisering van het Ottomaanse Rijk ten opzichte van Europa. Dus nu een muziekvoorbeeldje, dus een hedendaagse film van Sinan Çetin. Wees blij. On est dans un café d'Anatolie où des musiciens, dans les premières années de la République, sont réunis. C'est naturellement une fantaisie, une caricature, une comédie. Ne çalıyorsun? Türkü. Ne türküsü? Halk türküsü. Yasak. Öyle şaklı gibi yerde oturup da türkü çalıp söylemek yasak. Bundan sonra batılı bestekaları çalacağız. Şunları çalacağız. Giuseppe Verdi. France, Suatif, Bent, Frederick Chopin. Hichant, C'est naturellement une Banger. charge. L'histoire démontrait, Jomaves, une scène appuyée ainsi Var, sur des lois. Sur... Men, Nis, Player, Inter, Jink, Tijen Hankong, Holsk, Sal, Antonin Aluturak. Hostel, West Her, Jean Spatin Boş. Johan, Mustang, Swan. Böyle köylü gibi türkü nereye söylüyorsunuz? Siz köylü müsünüz? Batılı olacağız. Çağdaş olacağız. Modern olacağız. Mutlu olacağız. Resmi olarak mutlu olmanı söylüyorum. Niye mutlu değilsin? Mutlu ol bakın. Mutlu ol kardeşim. Mutlu ol. Bekliyorum. Mutlu ol. Ol. İsyan mı ediyorsun lan devlete karşı? Bak oğlum. Mutlu ol mutlu. Hi yap bize bakalım. Niye mutsuz bakıyorsun? Mutlu ol diyorum sana kardeşim. Mutlu ol. Mutlu ol. Batılı söyle. Mozart. Kaf çalınacak. Ama Mozart çalınacak. Onu da çalarız. Savoir que cette symphonie est très connue dans le monde arabe et au Levant, puisque Fayrouz, aujourd'hui, on a fait un tube Yana
Bence bu batı değil. Mozart'ın 40. senfonisi. Sazda batı olur mu lan? Ludwig von Beethoven çalacaksın. Olur. Je suis obligé de couper. Je trouve cette vidéo Ja, particulièrement dit signifiante filmpje dans un colloque où il est is question veel betekenend d'autorité, voor een colloquium waarin we het hebben d'acculturation, over et elle autoriteit, est over cultuur. particulièrement En multi-intelligence dans le sens qu'elle interroge véritablement cette ja, histoire er worden turque. vragen Il est gesteld faux, bij hein, de le Turkse pouvoir turc n'a geschiedenis. jamais imposé Dus que de la musique Turkse occidentale. overheid Il a heeft aussi nooit enkel encouragé de le westerse retour à la muziek musique opgelegd, folklorique en maar invitant, heeft par ook exemple, de folklorische Bartók à venir faire muziek des séances aangemoedigd en d'enregistrement. heeft bijvoorbeeld Sauf Bartók que Atatürk, uitgenodigd j'aimerais, voor voulait en fait muziek que la op te musique nemen. occidentale puisse féconder en Maar quelque sorte ergens wouden ze dat de westerse muziek een kruisbestuiving zou hebben met de traditionele muziek. Nu, dit filmpje is heel interessant, want het toont iets actueels aan en daarbij zie je goed de kruisbestuiving. Dus be happy, it's in order. Dus wees blij, wees gelukkig. Het is een bevel. Dus het keizerrijk. Dus de eerste contacten in Constantinopel. Dus we moeten akkoord zijn over wat westerse muziek net inhoudt. En ik sluit de christelijke muziek uit, want de Byzantijnse christelijke muziek, zoals die gespeeld wordt al eeuwenlang in Constantinopel, die past niet in het kader van de westerse muziek. En ik ben geen muzikoloog, maar ik heb een geschiedkundige aanpak. En de etnomuzikologen hebben dat behandeld vanuit een historische invalshoek, zeg maar. Dus de eerste sporen, de eerste elementen, diplomatische handelingen. Ik ga een aantal voorbeelden aanhalen van muzici die door westerse mogendheden werden uitgestuurd. 1536, de Franco-Ottomaanse alliantie en Frans I zou naar Suleiman the Great een aantal muzici hebben gestuurd. Blijkbaar zou die niet gebleven zijn, omdat de Turkse wereld te barbaars was voor de prachtige muziek. En een aantal jaren later is het zo dat Elisabeth I van Engeland naar Mehmed III een orgel stuurt. En dus dat orgel wordt geïnstalleerd in het paleis door Thomas Dallam. En die blijft daar een aantal maanden, een aantal jaren. En Orhan Pamuk, die heeft daar een episode over geschreven in een van zijn romans. Dus er werden muzici uitgestuurd door westerse mogendheden naar de sultan. En dat is een goede vertegenwoordiging van de westerse muziek. Dus dat tot ongeveer 1800. De westerse muziek is altijd aanwezig geweest in Constantinopel, in de paleizen, in de Franse, Zweedse, Engelse paleizen. In 1524 weten we dat de Venetiaanse kolonie balletten organiseert op basis van westerse muziek. En Constantinopel is een Europese stad. Nu ga ik het steeds meer hebben over de buurt Pera. En dat is een Venetiaanse kolonie met mensen uit Genua tot de 17e eeuw. Dus we moeten nu praten over de buitenlanders van Constantinopel en dat is het DNA van de westerse muziek. En dan in 1712 is het zo dat Johann Jacob Bach
Die is geboren in Constantinopel. De Capriccio, dat is geschreven door Johann Sebastian voor zijn broer die naar Constantinopel vertrok. Dus Constantinopel speelt een belangrijke rol in de muziek. En Johann Jacob Bach, die volgde de koning Karel XII, die naar Constantinopel was gegaan. In 1786, de ambassadeur, de vertegenwoordiger van Zweden, organiseert dan een opera. En dat is het oudste spoor van een opera gegeven in Constantinopel binnen de muren van een ambassade. En ik wil het meteen al zeggen, 40 jaar later en 50 jaar later is er bijvoorbeeld een Italiaanse opera in Constantinopel. En nu leest de spreker een Duits citaat voor dat u ziet op de slide. Waarbij die Rolle bloß van Standespersonen van der Gesandtschaften gespeeld worden. On peut comme ça, grâce à des sources. Dus dankzij een aantal bronnen kunnen wij het muzikale leven terug schetsen van de inwoners van Istanbul. Dus dat met postkoloniale studies. Dus binnen de muren van het paleis van de sultan. Ik heb gezegd dus dat de muzici niet altijd gebleven zijn, maar in 1778 heb ik sporen teruggevonden van een pastor Lüdecke. En de spreker leest weer eens een citaat voor het in het Duits. Kan u misschien even teken doen als u de Nederlandse vertaling goed hoort? Kan u teken doen naar de cabine? Misschien even uw hand opsteken als u de Nederlandse vertaling goed hoort. Dans les palais de notre Occident. Entre 1704 et 1802. Indien er niemand luistert naar de Nederlandse vertaling. Dans plusieurs de ces sérails, notamment Topkapi. Dus Topkapi. En in 1797 is er een opera in Topkapi en daar is er de muziek alla franca en alla turca. Jammer genoeg is het de periode van de Tanzimat, dus een aantal Europese hervormingen die de muziek gaat ontwikkelen in de keizerlijke Ottomaanse paleizen, maar ook in de stad Constantinopel in Pera. On doit cet élan de réforme au sultan Mahmoud. Dit is het begin van de hervormingen onder Mahmoud II. Sorry dat ik iets didactisch wil overkomen, maar er zijn zaken die niet iedereen weet in het Westen. Nochtans is het iets vrij bekend. Mahmoud II sterft in 1939 en hij bereidt de Tanzimat-hervorming voor, maar zijn opvolger Abdul-Jami gaat vanaf 1839 aan de slag. Hier hebt u een klassieke weergave van de sultan. En dit is na de kledinghervorming. Want Mahmoud II heeft beslist de Janissaren uit te roeien, waar wij onze Alaturka-muziek aan te danken hebben. Hij wil ze vervangen door een Europees geïnspireerd leger. En dat gaat gepaard met kledinghervormingen. De Ottomaanse sultan draagt voortaan de fez en hier ziet u het uniform op zijn 19e eeuw. Op een paar jaar na. Hij heeft zelfs een westerse gezel, dus een contactpersoon, zeg maar, om zich te laten vertegenwoordigen. On dit souvent qu'en Turquie tout commence avec les militaires et c'est vrai. Alles begint met Turkse militairen, zegt men vaak. En dat klopt ergens wel. Maar Mahmoud maakt een einde aan de Janissaren, maar hij hervormt ook hun muziek.
En un daarvoor certain Giuseppe laat hij Donizetti, Giuseppe qui s'installe Donizetti 2 ans après, en overkomen, die 2 jaar 1828, later komt, et qui devient in le grand 1828. intendant En hij des wordt de musiques intendant impériales van de ottomanes. keizerlijke Il est Ottomaanse recruté muziek. pour mettre en place Hij la wordt musique aangeworven militaire om de militaire à muziek l'européenne. te hervormen Autant op vous zijn dire que ce Europees. Giuseppe Donizetti Nu, Pasha, Donizetti comme on l'appellera, Pasha, zoals va die aussi gaat concourir heten, au développement de gaat la ook musique bijdragen tot de occidentale ontwikkeling et van de italienne. westerse J'aime en beaucoup Italiaanse cette muziek. lithographie, où vous le Ik voyez vind die là, lithografie vêtue schitterend. d'une sorte de métissage entre l'Orient et l'Occident. Het is een soort comme je mix le tussen disais, il porte le Oosterse fez, en Westerse Ces décorations cultuurelementen, européennes et met de ces fes, décorations ottomanes, met Ottomaanse le sabre, en le Westerse sabre est un decoraties, geste ottoman, en et dan de regardez Ottomaanse derrière, sabel. ce ne sont pas, En dan des clochers achteraan, d'église, mais c'est bien dat une is mosquée niet de Venetië, maar wel Constantinople, que vous voyez ici. een van de moskeeën van Constantinopel. Donizetti ne sera pas le seul Italien. Les Italiens sont présents à Er zijn nog Constantinople, ils le seront de plus en plus, Italianen in avec la mise en Constantinopel, place d'un opéra met dû ook een à opvoering un van impresario een arménien opera du nom de Michael Naum. Alors il faut faire volgens attention lorsque les Turcs disent parfois oui, on a le instructies premier van Michael opéra turc, Naum, ils ne een prennent pas en considération Armeense ce qu'ont fait les Arméniens. Plusieurs courants comme ça. auteur. historiographiques. Er zijn verschillende Ici, historiografische le théâtre italien de sporen Pera. van trouwens. Hier hebt u het Vous voyez theater ici. van Pera. On en parle à Paris dans l'illustration. Er wordt trouwens in Ici, Parijs over utilisé pour un gepraat. banquet italien donné au théâtre En Naum hier à gaat het om een Constantinople pour la Italiaans fête de Garibaldi, banket in het Garibaldi a Naum aussi son Theater. refuge là-bas. Donc vous voyez en fait toute cette consultation Ter ere van qui reprend Garibaldi. l'histoire à l'endroit, Dat zijn allemaal eh bien, historische elle elementen démontre l'omniprésence die de musique aantonen occidentale. hoezeer de westerse muziek in Les Constantinopel musiciens is voyageurs, là je vais doorgedrongen. passer vite. Après les Italiens Dan sur de place. reizende muzikanten, Les heel pratiques snel. exogènes, bien c'est par exemple Het le zijn harpiste Paris exogene Alvar, Liszt en praktijken zoals 1947, Paris Vieuxtemps, Alvar, Martha Remmert, Liszt, Emile von Sauer, Vieuxtemps, Florent Schmitt, Martha Manu Remmert, qui font Emile le von voyage de Sauer en Constantinople. de Ceux-là sont bekende des Florent entre-deux. Schmitt. Ils sont un peu orientalistes, mais Die ils zijn nogal font westers quand même le geïnspireerd, voyage. Ils maar ont maken la wel de démarche reis d'aller oostwaarts. jouer pour le sultan. Die Et jouer pour le sultan ondernemen est ook de l'objectif reis richting absolu. sultan. Vous avez Dat ici, is par het exemple, absolute Berat, doel. signé par Dit le is sultan Abdul ondertekend door qui Sultan est, Abdul Mejid. un berat, c'est-à-dire une lettre, un Het is diplôme een brief, donné een à soort Franz Liszt. diploma, uitgereikt aan Frans Liszt en bewaard in Weimar. Par Dit exemple, is une œuvre een stuk dédiée par Martha Remmert, van Martha élève de Liszt Remmert, d'ailleurs, au sultan. leerling van Liszt, en opgedragen aan de sultan. En hier heb je in de Ottomaanse archieven die in Istanbul liggen een brief précise qui demande à ce que Emile von Sauer reçoive waarin wordt une gevraagd dat récompense Van Sauer après avoir joué pour een celui qui s'appelait le grand seigneur à l'époque. Donc, tegemoetkoming voilà krijgt comment voor zijn méthodologiquement opvoering on peut voor retracer de grote heer, dus de sultan. Les pratiques endogènes. Dan de endogene Mesdames et messieurs, praktijken, il faut de savoir que les Ottomaanse sultans, depuis muzici. Selim III, ont tous Nu, été compositeurs. Certains alle ont sultans même, waren zelf été componist. peintres. Ils ont Sommigen fait de la waren ook musique. schilder, maar ze maakten muziek. Abdulaziz Khan, Eerst en vooral Abdulaziz, dan Murad V en dan de laatste kalif. Dat zijn er waar ik even ga bij stilstaan. Hier heb je La Gondole Barcarolle, gepubliceerd door Abdulaziz rond 1860. Abdulaziz is de eerste sultan, de eerste redder van de islam die op zeker ogenblik naar Parijs gaat voor de wereldtentoonstelling. En hij publiceert ook westerse muziek. En in het paleis van Dolmabadj is er een theater, waarvan hier een beeldje. Dat kun je daar trouwens ook bezoeken. En dat is eigenlijk gedecoreerd door westerse schilders. En er is een plek waar nu nog opvoeringen plaatsvinden, in Dolmabadj. En er zijn tientallen instrumenten die daar verzameld zijn in de loop van de 19e en 20e eeuw door de sultan. De Turkse Republiek heeft eigenlijk zijn voeten gezet in de empire voetstappen. Want ze hebben eigenlijk de piano behouden en de ontwikkeling voortgezet van de piano. Dat is iets waar je echt niet omheen kunt. De piano is geen symbool van het ancien regime, integendeel, het wordt een modern symbool dat nog versterkt wordt. Dat is een van de elementen die ik absoluut wil meegeven. De laatste kalif hier, Mejid Effendi, qui était peintre. Vous avez ici une photo Abdul de lui. Mejid Effendi, die ook schilder was. En rechts zie je hem violoncello spelen in zijn schilderatelier.
Er zijn trouwens heel wat van zijn schilderijen in Son Istanbul. occidentalisme, Zijn occidentalisme se manifeste par ce tableau qu'on blijkt appelle ook uit Harem des Goethe, c'est-à-dire Goethe au Harem harem. Il des représente Goethe. très certainement une de ses épouses en Dus train wellicht de een lire van sur zijn modèle vrouwen. de Madame Récamier En un livre de Goethe, Le het is Faust, een Werther. boek van Goethe dat wordt gelezen op dit schilderij, wat toch des te westerser is. En dan Harem de Beethoven. Dit is eigenlijk geen harem, maar het is een paviljoen van de kalif dat nog steeds bestaat, waar eigenlijk zijn familie een snaren trio speelt en hij zit daar ook trouwens bij, de man met de snor. Dit is trouwens ook in de Turks-Ottomaanse Expo aan bod gekomen in Wenen in 1918. Maar dit is iets wat je makkelijk kunt terugvinden als je de gemeenschappelijke Turks-Europese archieven gaat bekijken. En ik ben die nu aan het uitpluizen en daar komt in principe volgend jaar een boek van. En dan een stukje van de muziek van de sultans. Een polka mazurka van Murad V, die maar een paar maanden heeft geregeerd. Hij was vrijmetselaar en heeft de rest van zijn paleis opgesloten geleefd in zijn paleis. Polka mazurka de Murad, sultan, calife de l'islam. Des œuvres manuscrites, écrites à l'origine pour piano, c'était l'instrument du sultan. Ici, c'est un arrangement. Aanvankelijk geschreven voor piano, maar hier gearrangeerd voor viool. C'est-à-dire que les Turcs se sont intéressés énormément à ce De répertoire. Turken waren bijzonder geïnteresseerd in dit repertoire. Tot op vandaag. On n'est pas à Vienne, on est à Constantinople en 1880. Alors, il y a même une sorte de fascination chez certains musicologues, historiens turcs pour cette musique. Je pense qu'il faut prendre cette musique pour ce qu'elle est, c'est-à-dire c'est de la bonne musique de salon. Les sultans composent de la musique de salon. Ils ne veulent pas faire d'expérimentation, ce ne sont pas des Zonder révolutionnaires. experimenten, C'est de geen la revolutionaire musique elementen. de Het divertissement. is C'est de la eigenlijk musique amusement. véritablement de Pure la maison. kamermuziek die te genieten valt. Verder moet je daar niks achter zoeken. Alors, je reviens. Dan kom ik even terug op mijn presentatie met een paar belangrijke figuren. Ik had het al over de Italiaanse muzikanten, de reizigers en de Ottomaanse residenten-muzici. Een paar anderen hebben zich ook gevestigd in Turkije op het einde van het keizerrijk. Paul Lange, een Duitser, Faik Bey de la Souda, de zoon van de apotheker van de sultan, met Emilio, zijn broer rechts. Dat is een leerling van Liszt. Na zijn werk met Liszt gaat hij terug naar Constantinopel en hij sterft in 40. Er is dus echt een overheveling van de westerse muziek, vooral de traditie van Liszt. En dan ook de pianist genaamd Hegye Geza, die opgegroeid is met Liszt in Budapest. En die was ook leraar in Istanbul, het conservatorium. Ik ken nog een aantal leerlingen van de man in Istanbul. Dit zijn particuliere collecties waar deze beelden uitkomen. Die mogen hier niet buiten dus. Dan de Republiek. Une transition Dit betekent echt een muzikale overgang. Il y a à Constantinople In Constantinopel heerst er een traditie om partituren te gaan publiceren. Dit zijn stukken uit de keizerlijke bibliotheek en die bewaard zijn gebleven in Istanbul. Een Grande Marche van Abdul Hamid. Marche orientale, een Armeniër, Marche orientale van een Libanese muzikus. Je kunt eigenlijk het hele werk uitstippelen en de hele geschiedenis opnieuw uitstippelen aan die partituren alleen al. Dit is Harp ol Islam. Dit is een Turks-Hongaarse stuk waar je eigenlijk een stuk van de Turks-Hongaarse diplomatie kunt aflezen. Wat mij interesseert
Dat zijn de symbolen die niet de Turkse symbolen zijn, maar de keizerlijke symbolen. Onder meer de halve maan en de ster, die je zo wat overal terugziet nu. En dan hier, à la patrie. En we weten niet eens of dit republikeins of keizerlijk is, Ottomaans. Hymne de la Liberté, gecomponeerd voor de opening van het Turkse parlement in december 1908. Het is echt een overgang tussen muziek ten dienste van het keizerrijk en dan nadien muziek ten dienste van de republiek. Hier zie je dus de grote verscheidenheid, met onder meer in Constantinopel dit werk dat verscheen, opgevoerd door onder meer Turken. Nu, de vraag is wat een Turk was in der tijd. Er waren heel wat Armeniërs onder meer ook. Hè. Alle muziek omvatte elementen uit 4 windstreken, onder meer ook de foxtrot. Dan Atatürk en de muziek, dat is niet de kern van mijn werk, maar een aantal van die partituren zijn trouwens nu te koop aangeboden op internet. Dit zijn hymnes voor Mustafa Kemal, die nog niet Atatürk heet op dat ogenblik. En hier heb je een aantal Ottomaanse symbolen en dan een Turkse mars, La Victoire, met een eerbetoon aan Mustafa Kemal. Het is een beetje à la franga en à la turca tegelijkertijd. Het is een beetje op 2 voeten dansen. In 1934, iets symbolisch in Ankara. Je ziet Atatürk in het midden. De Shah van Iran en Karl Hebert. Dat brengt me naar het laatste gedeelte van mijn toelichting. Het is wellicht net na de opvoering van de opera in Ankara, waarbij men aan de Shah toont wat men echt in zijn mars heeft. En de westerse wereld gaat zelfs zo ver om een opera op te voeren om de Shah te behagen. En dat brengt me tot het laatste gedeelte, wat echt de kern is van onze werkzaamheden van dit weekend. Er zijn een aantal mensen die hun toevlucht hebben genomen tot Turkije, namelijk Hindemith, Sukmayer en Pretorius onder meer. Bartók, die is ook daar naartoe gegaan. Die vluchtte niet, maar er was natuurlijk het nazi-regime en Hindemith bijvoorbeeld, die heeft eigenlijk het Turks muzikale leven klaargestoomd. Hij gaat aan de wieg staan van het conservatorium van Ankara en hij publiceert een aantal werken over de geschiedenis van de muziek en de link tussen Oost en West. Dan heb je onder meer ook een zekere Pretorius, die zeer interessant is. Dat is de voorganger van Peter Raap aan het hoofd van de Staatskapelle ten tijde van Weimar. Pretorius staat ook dicht bij Hindemith. En wanneer die Weimar verlaat, gaat hij naar Ankara, waar hij tot zijn dood blijft. Lico Amar, die Ankara op zeker ogenblik verlaat richting Freiburg. Karl Ebert wordt ook uitgenodigd in Ankara voor het theater, ook dat is erg bekend. Hij zal nooit gekomen zijn, was hij niet uitgenodigd door de Turkse Republiek. En ik denk dat hij het ook niet goed had gedaan mocht de keizerlijke maatschappij zijn deur niet hebben geopend. Dan Sukmayer, daar is een hele reportage aan gewijd enkele jaren geleden. Daarvan hier een stuk. Sukmayer her zaman bölümde adı geçen bir müzisyenimiz. Biz kendimizden gibi gördük onu. Yani şu anda hayatta olmasa bile hayattaymış gibi bir izlenim var. Dostum bir sevgisiyle toplandık her an burada. Bu sevgi
haben nur gewusst natürlich, dass eben geflüchtet ist unter Nazi-Regime und hierher gekommen ist, auf Atatürks Einladung. Also immerhin eine Hoffnung. Umso notwendiger, als ich hierher zurückgekehrt einen Brief der Reichsmusikkammer vorfand, in dem zu lesen stand, dass meine Aufnahme rückgängig gemacht sei, weil ich nicht die berufliche Eignung im Sinne der nationalsozialistischen Staatsführung besitze. Als ich 4,5 Jahre alt war, sind meine Mutter und ich mit dem Orient-Express nach Istanbul bzw. nach Ankara gefahren und sind dann bei Zug geblieben. Und da fing meine Kindheit in der Türkei bzw. bei Zug an. Er war ein sehr feiner, ein sehr stiller Mann, der nie irgendwie temperamentvoll etwas dahergemacht hat. Aber auch wenn ich sehr unmusikalisch bin von Natur aus, ich weiß noch sehr genau, wenn er sich ans Klavier setzte und spielte, dann ging von ihm eine Atmosphäre aus, die ganz einzigartig war. Voilà, en conclusion, les Allemands, au XXe siècle, dont certains bolcheviques de la musique comme de mythe, ont pris la suite, la succession des Italiens au XIXe siècle voor de Italianen op la présence de la musique occidentale als vertegenwoordigers van het Westen in het Ottomaanse Rijk. L'adaptation, la prise, l'acculturation, daar gaat het echt om de aanpassing, bijna acculturatie, ook al wordt het term weinig gebruikt, van de Alafranca muziek in een regio die je niet eens meer het nabije Oosten kunt noemen, maar meer de Bosporus. Het is echt een punt van contact tussen werelden geworden.